En ik vind het onvoorstelbaar en buitengewoon onbeschoft. Als je in de aftastende diplomatieke fase zit tussen twee partijen om tot een oplossing te komen die recht doet aan asielzoekers, recht doet aan de mensen in reis, recht doet dat deze gemeente wel en ook raadsbreed heeft gezegd we willen asielzoekers opvangen op een goede manier, dat ze daar op die manier mee omgaat. En ik neem aan dat dat klopt. Ik vind dat echt verschrikkelijk. Dat betekent dus dat je je diplomatieke werk, het college heeft me de vrijheid voor gegeven en de ruimte, dat je dat niet kunt doen. Dat vind ik ver onder de gordel en onvoorstelbaar. Het spijt me zeer dat ik het zo moet zeggen. Ik had daar zo niet in geschat. We hebben gewoon een afspraak voor maandag met z'n vieren, met het college en delegatie en met haar en met de heer Wolthoff om hier maandag rustig over verder te praten. En ik heb daar, en als het dan op deze manier zo naar buiten komt, in deze openbare bijeenkomst, dan vind ik dat ver onder de maat. Ik heb nog meer gedaan, daar hebben ze ook niks van gezegd, denk ik aan u. Want ik heb ook een indringende brief geschreven naar het bestuur van het COA. Een persoonlijke brief als burgemeester, verantwoordelijk voor een zorgvuldige bestuursgang. Die is gisteren gestuurd naar het bestuur van het COA. En die is ook gestuurd naar staatssecretaris Steven. En morgenochtend heb ik daar een gesprek over met hem. Dat is de stand van zaken. En ik vind als je in die fase zit en dan op die manier naar buiten het laat brengen, dat vind ik ver onder de gordel. Meer wil ik er ook niet over zeggen.